Hey, welkom. Dit is het kerkje van Oostrum, waar ik 6 weken op de woensdagen aan het werk ben. Kunstmeidje om stilte te zieken in een hieltijd loerde wunnende maatschappij. Dat is het doel van het kunstproject Monnikenwerk. 4 kunstenaars hebben van 4 gebedshuizen in Noordoost-Friesland haar een atelier maken. Ze binnen van verschillende disciplines, maar hebben wel alle jaar hetzelfde uitgangspunt. Dat wij iets laten zien van het proces van kunst maken. En dan ook kunst wat geïnspireerd is eigenlijk door de setting, door het landschap, door de kerken waarin je werkt. Die stilte en ruimte, die proberen wij te pakken om daar verstilde kunst te maken. Ik dacht, ik begin met het verzamelen van puin. Nou, dat heb ik hier in de buurt langs de weg gevonden, brokstukken. En ik zag daarin het gelaat van de lijdende Christus aan het kruis. Toen viel iets op zijn plek. Want dat is iets van wat het lijden vanuit de christelijke traditie, waarin ook deze kerk gebouwd is. Vanuit die traditie wordt het lijden gesymboliseerd door het kruis. Een paar kilometer verderop, in de Bonifatiuskapel in Dokkum, is Mark de Groot aan het werk. Van knoppen van de ierk die Bonifatius in de 8e eeuw in Duitsland omhakte, maakt hij een kunstwerk. Het zijn er 30.492 knoppen. En dat is de tatoeage in de binnenarm van Titus Brandsma, die de Duitsers daarin getatoeëerd hebben toen hij in het kamp terecht kwam. Dat is ook een soort eerbetoon aan Titus Brandsma, dit jaar heilig verklaard. Omdat ik toch een soort bewondering heb voor zijn volharding in de dingen die hij belangrijk vond. Het zijn hele fijne plekken om in te werken, kerkgebouwen. Er hangt een stilte die anders is als alleen maar het ontbreken van geluid. Dus je staat echt in je eentje, afgezonderd, een beetje buiten de waan van de dag. En dat is heel inspirerend en prachtige plekken. De kunstenaars binnen 6 weken lang elke waasje om het werk in haar gebedshuizen. Tussen 4 boerenmidjes en 8 oorjoens staan het waren iepen voor taskagers. De pateren die de kunstenaars met de beziekers hebben, zorgen somtijden weer van nieuwe inspiratie. Het zijn waardevolle gesprekken. Voor mij gaat het ook niet om dat hier stromen mensen komen en dat ik aan het turven ben. Hoeveel hebben we gehad? De gesprekken die op gang komen, juist omdat het gaat om kunst in wording, het proces zelf, daar betrekken we mensen bij.